Dank u wel. Zo, dat is eruit. Ja, voorbij de 40 begint hij opeens te swingen, die oude bos, hè? Maar het is wel vermoeiend, moet ik eerlijk zeggen. Conditie is er niet helemaal meer op voorbereid. Ik moest terwijl ik daar stond te dansen denken aan een belangrijke uitspraak van een filosoof van de vorige eeuw, Johan Cruijff. Ik zei, belangrijke filosoof van de vorige eeuw. Die zei ooit, als je na je 40ste nog een partijtje voetbal wil spelen, dan moet je niet meer op elke bal lopen. Je moet gewoon kijken, is die bal de moeite waard? Kan ik hem halen? Kan ik hem erin trappen? En anders laat je hem lopen voor de jonge gasten. Deze bal leek mij de moeite waard. 40. Ik vond het een interessant getal. Rond de 40 is mijn ervaring, kom je je beperkingen tegen. We hebben een kleine wereldreis gemaakt van Albanië, Kocha, naar Soweto, Sirikunda, West-Afrika. Dit is de 4e stop, Witzand. Klein dorp, 4 uur rijden van Kaapstad. Ik was daar rond mijn 40ste, liep langs een eindeloos strand, 50 kilometer, waar je niemand tegenkwam. Alleen soms jezelf. En dat is geen ongezond gegeven. Ik liep daar en ik dacht, eigenlijk is het leven een soort voetbalwedstrijd. 2 helften. Ik zat toen in de pauze, had ik het gevoel. De eerste helft ben je bezig, voortdurend bezig met te worden wie je zou willen zijn. Of wie je denkt te moeten zijn voor anderen. De tweede helft moet je worden wie je bent. En het bevalt. Nou, daar ben ik nog niet hoor. Maar we zijn op weg, het bevalt ongelooflijk goed. Gewoon hier staan, zijn wie je bent. Proberen te zingen wie je bent, wat het moeilijkste is. Geen schermen, geen maskers. Dat ontdekte ik daar op een strand in Witzand. Ik dacht eigenlijk ook, het zou fantastisch zijn als je in je leven zo dicht bij jezelf kunt komen, zo transparant kunt worden, dat aan het eind van je leven niemand meer ziet dat je doodgaat. Dat lijkt mij iets. Nou, er zijn er een paar die erover denken zouden. De rest die denkt van, ik begrijp er geen bal van. Wat zit hij nou slap te lullen? Witzand. Witzand was de plek waar ik tot mijzelf kwam. Ik zag mijn onvermogen recht in de ogen. Mijn onvermogen. Hinkt op 2 gedachten. Struikelt over zijn eigen benen, zichzelf liever kwijt dan rijk. Soms ontwapen het mooi. Als niemand kijkt. Mijn onvermogen danst onhandig als een blinde beer in een circusstoet. Vindt zichzelf nooit goed genoeg. Mijn onvermogen wil niemand lastigvallen. Ligt onhandig in de armen van degene die hem lief heeft. Maakt de eenvoud dikwijls moeilijker dan ze is. Mijn onvermogen ziet mij niet staan. Slaat de ogen neer als ik kijk, bang voor zijn ongelijk. Verschuilt zich achter een slechte grap en speelt piano met 2 vingers. Mijn onvermogen laat zich zien soms. In het donker, als het slaapt en voor wat het waard is, wordt aanvaard. Pas dan geeft het zich over. Mijn onvermogen.